Maar ik weet dat ik ben op de Engels pokufossi. Wil je ook iets daarmee doen? Engels? Ja, ik kan wel sowieso. Maar ik ga eerlijk zijn, hier in Suriname is het een beetje moeilijk met Engels. Omdat fanbase voor Suriname, ja. De manier focus pas aan dat echt. Dus je zou jezelf op een zodanige positie moeten zetten. Dat je op een bepaalde fanbase sang is support you. Nanga winst san ifrin kom. Je sabi toch, de masap gewoon dat je aba kwaliteit ba. Dus de masap tak bijna 3/4 voor sa ifrin kom moest de orshi. Imagi de man zekerheid. Dan misschien lek tak wap chidoro ka opopika kwanga model dat en akachari gewoon. Want Engels is internationaal, snap je? Dus het is sowieso goed. Ja, maar je wilt toch hebben dat de home crowd Ja. het begint te accepteren voordat je ermee naar buiten gaat. Ja, dat is sowieso.